brandweer van Drachten. Brandweer, daar is de brandweer. Brandweer. Ik ben met mijn autorijbewijs bezig en ik run die tijd stage bij de Heliantenzaten in de Rastcompagnie. Dat is een werk- en dagbesteding. Hebben er wat zin in? Ik ben jongeren en jongvolwassenen mijn ondersteuningsvraag. En die zijn heel erg geïnteresseerd in mijn verhaal, hoe het autorijden wie en hoe dat alle gang. En toen dacht ik, die belevenis die mij hun ik wil hebben, die gun ik hun ik heel erg. Nou, dan gaan we naar links. Heel goed. Nou, gaan we eens even kijken hoe druk het hier is op de baan. En er tussendoor, blijf voortsturen. Goed zo, keurig. De brandweerman, die helpt je als je kan. Daar komt hij alweer aan. Nou, ze worden in 3 groepen verdeeld. Dan de ene groep beginnen met autorijden. De andere groep die bij de brandweer zijn, die we regelen. En de andere groep krijgt informatie over alcohol in het verkeer. Ik heb hier een bril en het zit ongeveer 1,2 promille heb je dan op. Zo kijk je met de bril. Jeetje. Ja, hij blijft staan. Ja. En blijft Hoe vond je die? Een hele mooie clip. Die vond ik wel leuk. Die vond je leuk, hè? Ja. Ja, dat dacht ik wel. Dat is een heel rondje. Dit was wel leuk. Dit was wel vet. Ja, dat was wel een droom. Dan denk je dat je echt een man bent, in een auto rijdt. Dat voelt wel, ja, dat je een heer bent. En toen ik door een watermuur ging, dat vond ik wel eng. Dus, maar het was wel leuk. Oeh, schrok je? Ik vond het heel prachtig. Ik mag eerst voorin en dan achterin. En dan, ik vond het heel emotioneel daar. Ik kan vanavond wel slapen. Ik ga daar denk ik ook wel over dromen. Ik kan misschien wel sliepen voor Joenen, denk ik. En wat dreams dan? De brandweer van Jouren, de TS2 en de TS1. Goedemorgen, wat fijn dat iedereen er weer is. Dank u voor deze nieuwe morgen. Dank u voor deze nieuwe dag. Waarom heb jij zoiets moois op je hoofd? Omdat ik vandaag jarig ben. Ja, en hoe oud ben jij geworden? 5. 5 jaar, heel goed. Gezellige grote klasse hebben. Ja, 29 ben. Nou zeg ik de kring wat doen. Ik zag wel wat dubbele gezichtjes. Ja, we gaan 3 tweelingen in de groep. Tje, Bon, Ilse en Lisa op het hoekje. Lisa, Ilse, Marit,
Inge, Ivan en Maiko. Hun binnen tweeling samen en wij binnen tweeling samen en dat binnen tweeling samen. Liek je hem een heel soort op elkaar? Nee. Vind je hem dat je hem een soort op elkaar liekje? Nee. Nee. Dat is Ilse met wit shirt en ik ben met een roze shirt. 3 tweelingen. Ja, maar ik ben nou net helemaal klaar, want in de andere groep hier hebben we direct nog 2 te zitten. Ja, ik had 2 tweelingen in de klas, ja. Nee, 2 jongetjes en 2 famkes. Dus je hebt in totaal? 4 tweelingen. Tobias en Gideon, wil je mee naar de klas? Zo maar. Dit is Vera, Amarins, Tobias en Gideon. Woest de bril eens uitzetten, Tobias? Oké. Nou, dan liek je hem wel een heleboel op elkaar. Ja, Liek is toch een heel soort op die zuske? Tobias is moe om mijn bril, maar ik zou graag een bril. Hij stiet hier echt heel leuk. Ja. Kerst al die tweelingen wat uit elkaar houden? Ja, Lisa en Ilse gaan prima en Maiko en Ivan ook. Ik heb wel een beetje moeite met Marit en Inge, want die lieken heel soort op elkaar. En vooral van de achterkant, dan zou ik net weten waar is. Daar heeft wel een beetje mazzel, want daar heeft een tweeling Ian het een bril op. Ja. Dus Ja, ik heb wel mazzel. Mijn tweelingen zijn beter in de korte haar dan de tweelingen die bij Joke zitten, ja. en nu hebben ik nog dezelfde kleren aan. Ja, heel mooi voor een tweeling, maar voor je soms heel verwarrend. Ja.